Nieuwe Prins in IJsselstein. Leescafé op Sint-Anna-terrein. Het is vandaag 5 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Nu het nieuwe jaar is begonnen, komt carnaval weer snel op ons af. Dit weekend maakten de Pielreuzen hun nieuwe heerser bekend. In een bomvolle Smelenhof maakt de carnavalsvereniging de Pielreuzen uit IJsselstein hun nieuwe prins bekend. Maar voordat het zover was, nam men eerst afscheid van de prins van het afgelopen jaar, Wim de Wit, die daarna sportief werd opgenomen bij de oud-prinsen. Voordat echter de nieuwe prins bekendgemaakt werd, vertelde de voorzitter wie de Reuzenkluut dit jaar in ontvangst mag gaan nemen. De eer valt aan Peter van Soest. Daarna werd het boerenbruidspaar voorgesteld. Linda Bouwman en Dirk Schepens zullen tijdens de carnaval in de onecht worden verbonden. En dan was het grote moment en werd tijdens een extra aflevering van NCIS de prins gezocht. De nieuwe heerser van de Pielreuzen heet Bart Alders. En samen met zijn prinses Nicole Jenneskens gaan ze er een mooi jaar van maken. Ze genoten allebei al met volle teugen van het prinsenbal. Eén woord, schitterend. Wij waren pas net hier. Mijn kameraden moesten eerst 30 kijken, dus ja, we konden niet te vroeg komen. Dus wij hierin, op het allerlaatste moment, begon ze stukje al voor het uitkomen van de nieuwe prins. En mijn kameraden die zijn al 1,5 week lang, Bart, jij werd prins. Dus ik zeg, jongens, ik ga je plassen. Ik weet niet of er iemand met wil. Nee, dat hoeft niet, want jij werd het niet meer. Ik plassen, mee weggerend. En toen zaten we onder het podium. En toen, ja, ze waren op zoek naar het DNA van de juiste prins. Ja, het schijnt dat wij dat samen in ons hebben. Dus ja, het stond achter in de kast, we hebben hier naar voren geschoven. En dan kwam ik uit achter het papier. Maar wat maakt Bart een goede prins? Enthousiasme en genieten. Op en top. Ja. Je komt niet uit IJsselstein, hè? Nee, ik kom uit de hei. Ja. Dit jaar wel de vaste lovende in IJsselstein. Zeker, daar doen we zeker van met. Absoluut. Hoe kijken de twee uit naar de komende carnaval? Het is kort en krachtig. Daar houden we wel van. Dus het is maximaal genieten. Ook al is het over 6 weken misschien alweer voorbij. We gewoon van iedere avond genieten en proberen vooral van de kleine dingen samen eraan terug te kunnen denken. Nog een wat oudere prins vorig jaar, dit jaar een ganse jongen. Ja, en de ganse jongen wel met voorverstand en met weinig geheur, dus het toch best wel in de lijn, denk ik. En natuurlijk heeft Bart ook een eigen lijfspreuk. Lijkt het of we wilden heur al zien vergaan, blijft dan samen de carnaval, zodat je meer kunt zeggen, maximaal met gedaan. Veel plezier! Dank je! Afgelopen zaterdag stond het Asteria Nieuwjaarsdarttoernooi op het programma. Verdeeld over 17 banen namen meer dan 100 darters het tegen elkaar op. De afgelopen edities is het toernooi flink gegroeid en ook dit jaar is het deelnemersveld groter dan ooit. Vanmorgen had ik nog 103 inschrijvingen en 10 uur ging de wedstrijdtafel open en om 12 uur had ik 158 man. Onder de vele deelnemers zijn er een aantal bekende namen als Jerry Hendricks, Nico Tissen en verschillende buitenlandse darters. We hebben aanmeldingen vanuit Duitsland, België, Almere, Zeeland. Ik heb uit Den Haag mensen, van alle kanten zijn ze hierop aangekomen. En ja, het is gewoon, de mensen vinden het gewoon super tof. Het is gewoon goed geregeld, een leuke organisatie, leuke locatie. Dus ik heb er altijd veel zin in als ik hier moet gooien. Dus 1 keer eerste, 1 keer tweede, 1 keer derde geworden. Dus dit is wel mijn 4e jaar, denk ik. Dus dan ben ik weer mijn titel een keer opnieuw binnen te slepen natuurlijk. Echt een mooi toernooi. Het is klein begonnen eigenlijk. Het eerste jaar wat ik nog kan herinneren waren we met 45 man. En dat is gewoon een hartstikke mooi toernooi. De entourage hier is hartstikke mooi. Dus je ziet het echt niet overal zo'n toernooi zo. Volgens toernooiorganisator Marco Slijpen heeft het grote deelnemersveld mede te maken met het WK darts. Dat tot en met afgelopen weekend te zien was op tv. Dat heeft er zeker mee te maken, ja absoluut. Want dit toernooi valt tussen de 2 WK's in. Morgenavond is de finale van de PDC. Vandaag is de Lakeside begonnen. Het is de eerste zaterdag van het jaar. Alles bij elkaar maakt dat een perfecte datum voor een darttoernooi. Dit jaar was het toernooi een groot succes met veel darters. En de vraag is dan ook bij hoeveel deelnemers de grens wordt getrokken in de toekomst.
De grens, dat weet ik niet. Ik denk dat we de grens op een gegeven moment moeten gaan stellen. Dat is wel iets waar, wat wel moet gaan gebeuren. Want we kunnen het niet los laten gaan, want je moet wel controle houden. Want we hebben nu 160 aanmeldingen of 156. Maar ja, het toernooi moet wel lopen. En als je te veel mensen in één keer krijgt op te weinig banen, dat is niet goed. Dat is niet goed voor de kwaliteit van het toernooi. Dus we moeten dit gewoon echt goed oppakken en volgend jaar weer meer banen neerzetten, zodat het goed doorloopt. Het toernooi werd gewonnen door de Belgische PDC-darter Dimitri van den Berg, die daarmee €500 aan prijzengeld bij elkaar dartte. Door de digitalisering staan veel boeken onder het stof in de kast. Maarten Streefkerk wil daar met zijn leescafé in Venray verandering in brengen. Het leescafé op het Sint-Anna-terrein in Venray is een plek om boeken te vinden en te lezen. Maar wat is precies het idee achter dit initiatief? Het idee daarachter is mensen gratis een boek kunnen aanbieden. Er zijn heel veel boeken in omloop in deze regio. Overal in Nederland zijn boeken te vinden in huiskamers. En er zijn heel veel boeken over en die mensen niet meer lezen. En ik probeer de boeken hier te krijgen en ze weer uit te delen. De afgelopen tijd zijn er veel boeken gedoneerd en Maarten merkt dat de reacties positief zijn. Het is zich gaan doorspreken en mensen ze bellen mij, mensen mailen mij. Alles wat mensen mij aanboden heb ik hier staan, van romans tot geschiedenis, science fiction, kinderboeken natuurlijk, stripboeken. Te gek om los te lopen, allerlei soorten boeken. Het leescafé heeft inmiddels dus veel verschillende boeken en Maarten hoopt deze boeken een nieuw leven te kunnen geven. Ja, boeken zijn natuurlijk, vind ik, veel leuker dan de moderne e-readers en boeken. Het is gewoon veel romantischer dan het huidige digitale tijdperk. Een boek kun je echt voelen, het is een gewicht, je kunt het ruiken, je kunt het... Ja, het heeft gewoon iets. Oude boeken vind ik heel leuk. En vooral is het leuk wat je tussen de boeken vindt. Dat is nog leuker, als boekenlegger. Mensen gebruiken de meest gekke dingen als boekenlegger. Naast de oudere boeken zijn er ook genoeg nieuwe boeken. Maar ondanks het grote aanbod in verschillende boeken wil Maarten de vergelijking met een bibliotheek niet maken. Nou, het is geen bibliotheek, want dan moet je de boeken weer inleveren. Mensen mogen hier gewoon gratis boeken, maximaal 3 boeken, meenemen en houden als ze weer in willen leveren. Dat mag natuurlijk, dat is geen probleem, maar dat is niet de opzet. Mensen mogen ze gewoon, als ze een boek mooi vinden, dan houden ze het lekker en dan hebben ze een boek erbij. Het leescafé is op dinsdag en zondag geopend. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Vrijdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het bewolkt met af en toe regen. De temperatuur is zo'n 4 graden. Ook overdag is het bewolkt. Zonnige periodes worden afgewisseld met lichte regen. Dit weerbeeld zet zich de komende dagen voort. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.